We zijn hier vandaag bij Galerie de Roos van Tudor. Hier wordt een nieuwe expositie geopend. De thematische wintertentoonstelling die elk jaar plaatsvindt. Dit jaar is gekozen voor het thema De Vrouw. De expositie heet daarom ook Fem. Er zijn verschillende werken te zien van onder andere Gabrielle Kroese, Mim Molenaar, Eline Jansen, Hanneke Roelofsen. Naast schilderijen zijn er ook beelden te zien, marmeren beelden, papier-maché beelden. Sieraden speciaal gemaakt door Caro Kroon, die zijn ook te bezichtigen.